Het ongeluk gebeurde gistermiddag op de Hegediek in Jellem. De hutfietser botste frontaal op een auto, bestuurd door een vrouw uit Marm. Het slachtoffer werd met spoed naar het UMCG in Grijns gebracht. Daarna begon een lange en drege ziektocht naar de identiteit van de man. Ja, dit maak je net heel vaak mee. En we willen natuurlijk zo snel mogelijk weten wat deze man is, of wie het alleen een man om zijn familie zo snel mogelijk te informeren. Ja, wat hoe is het nou mee? Ja, je leidt in een zeer kritieke tas staan in het academisch ziekenhuis in Grijns. Dus dat juist wel dat het vrij ernstig met de man is. De fietser hield geen papieren bij hem en kon hem vanwege zijn slimme verwondings net bekend meidje. De politie had met Twitter, foto's en Burgernet alles bezocht, maar kon zijn persoonsgegevens net achterhelje. Op het frame stiet lik wel Zwolle namen, Sietse van der Veen. Nou, dat is natuurlijk de eerste wat je naar showen, hè. De man heeft geen papieren bij zich. Nou ja, dan show je naar de namen die het op de fiets zit. Zodat de man wezen die wij ontroffen hebben. Nou ja, daar hebben we uitvoerig onderzoek naar die. Ja, en dan kan ze gewoon heel iets dat die man is. Dus we denken dat het gewoon een van de vorige eigenaren van deze 20 jaar oude racefiets is. In de nijmiddag kregen de politie een paar gouden tips van kunde van de hutfietser en van zijn werkjouwer. 2 familieleden hebben het slachtoffer in het ziekenhuis geïdentificeerd. Het gaat om een 51-jarige man uit Ljouwert.